Vandaag in een nieuwe aflevering zijn we in Strucht. Want we gaan iemand in het zonnetje zetten die bij ontzettend veel verenigingen is geweest en die dit zeker ook verdient. Maar we willen je in het zonnetje zetten, want ik heb begrepen dat je bij ontzettend veel verenigingen ziet geweest. Ja, dat is waar. Ik heb het even gelezen, maar ik heb ze niet kunnen tellen eigenlijk. Zoveel verenigingen zijn er en volgens mij hebben ze nog niet alles opgeschreven. Ik weet niet wat ze opgeschreven hebben. Ja, veel. Maar ik heb begrepen 70 jaar voorzitterschap. Bij 4 verschillende verenigingen. Welke onder andere? Oh. Dan moet ik gewoon nog denken. Kerkkoor. 34 jaar. De ondernemersvereniging Grootberg. 16 jaar. Orfee 10 jaar. Buurtvereniging misschien nog? Buurtvereniging, ja, ook 10 jaar. Wat heb ik nog gehad? Ik weet het niet meer, maar het is toch nog hard geweest, maar niet zo lang. Een hoopvereniging in ieder geval. Wat je... Een carnavalsvereniging. Nee, maar nog een hand, hè. Oh ja. Dat is een koor, hè? Ja, dat was carnavalskoor, maar daar word je geen voorzitter van. Nee, oké. Daar word je alleen maar gewoon dirigent van. Ze doen ze het toch niet. Oh, daar word je alleen maar dirigent van, noem je Ja. dat? Ja. Ja, ja. Maar je hebt altijd heel graag gezongen. Doe je dat nog steeds? Moet niet meer. Dat Is gaat dat niet meer. moeilijk? Ja. Gaat niet meer, maar anders is dat wel dan goed doen. Ja, want eigenlijk 70 jaar voorzitter, maar nog meer jaren bij alle koren geweest. Dus Ja. ook. Ja. Nog geen meer, hè. Ja. Maar je hebt, wie je begrepen, het Sint-Cecilia kerkkoor van Valkenberg heb je hier opnieuw haar opgericht en dat bestaat nog steeds. Als gemeenkoor, ja. Het was een mannenkoor. Ja. En toen heb ik kwalijk gedwongen tot het een gemeenkoor wordt. Ja. En toen zijn we als gemeenkoor weer gegaan. Oké, en dat is in 1967 geweest. Dat is toch al de jaren terug? Ja, dat kan kloppen. Ja. Maar het bestaat nog steeds. Ah, en daar heb je zeker. hiervoor gezorgd. Ja, zeker. Ja. En ik heb begrepen dat je als werk, je wordt tegelzetter, je rijdt een eigen bedrijf. Ja. En je zorgt ervoor dat jongeren wat weinig kans hebben, ook nog eens bij u stage mochten lopen. Klopt dat? Ja, dat is 8 geweest. 8 jongeren? 8 jongen. Ja. Wat wordt er met die jongeren? Wat wordt er met een hand? Die zaten in het keerpunt. Ja. Ja, wat is het gebreten wat niet in de oog wordt. Ja. Maar ja, die moeten toch weer gewoon kunnen functioneren. Ja. En dan wordt er zo wordt niet aan loog. Ja. Die worden niet goed begeleid. Ja. En ik ben vroeger een opleiding gehad voor leider, jeugdleider. En dat heeft me goed geholpen. Ja? Ja, echt goed. Ik zie wie de jongens moeten aanpakken. Ja, je vond dat die jongens ook een eerlijke kans moesten krijgen, Ja. ondanks dat ze misschien een foutje hebben gemaakt. Ja, er zitten bij die hebben geen fout gemaakt. Ja. Nee, die hebben alleen het recht in eigen hand genomen. Ja. Omdat ze niet gewaardeerd worden of niet aangehoord worden. Ja. Ja, en dan gingen ze de bak in. Ja. Ik kreeg ze wel weer goed aan het gaan. Nou, dat heb je heel goed gedaan. Ja, daar was ik zelf buiten heel tevreden over. Ja, fijn. Kunt je gewoon op terugkijken dan, Ja. sowieso. En uw achtertuin, dat was in veld, wat gewoon ook een belangrijk punt. Oh. Kunt je daar wat meer over vertellen? Daar hebben we de barbecues gehouden. Van de buurtvereniging word je voorzitter van wordt. Van Orfee en van Kerkkoor. Dus je rijdt constant barbecues bij je in de tuin. Ja, Ja. en dat was leuk altijd. Ja, want je wou heel graag dat de saamhorigheid in de verenigingen er worden. Klopt dat? Ja, dat moest je nu, als ze ergens gijs eten, dan zitten ze allemaal vast op een stoelige plek. Ja. En bij een barbecue, dan lopen ze allemaal. Zullen Ja. ze gaan te eten horen of gaan te drinken horen en dan beginnen ze met thee hangen of dan met thee hangen. Daar hebben ze veel meer aan. Ja, maar ook in het algemeen, door zo'n barbecue te organiseren en andere dingen wat je deed. Je wou dat de saamhorigheid in alle verenigingen. Ja, zeker. Ja, Dat werkt. ja, En het leukste is dat ze samen doen alles gereed maken van tevoren. ja, Ja, en dat wordt nogal gaat hoor. ja. En de keerstal in veld, heb je er altijd voor Oh. gezorgd?
Alle processiepulkjes, vlaggetjes. Ja, alles. Ja, de vlaggen maakten de dames, hè. Ja. Bij de pulkjes, dat waren niet wat het meeste gedaan. Want ik heb gezorgd voor betonblokken wat in kwam te staan allemaal. Maar dat is toch leuk als ik het zo. Ja, zeker. En ik neem ook aan dat uw vrouw daar ook 200% achter sting. En altijd met gedaan. Ja, want het is ook belangrijk. Als een man veel deed, dat de vrouw natuurlijk ook achter Ja, als dat niet is, gaat het niet. Nee, dat begreep ik. Maar nu gaat het niet zo heel goed met de gezondheid, heb ik begrepen. Dat is natuurlijk afschuwelijk. Wilt je er wat over vertellen of wilt je het er liever niet over hebben? Ja, wat wil je over vertellen? Ja, dus het is gewoon nog... longkanker en er is niks aan te doen. Ja. In het ziekenhuis zachten ze een paar weken of een maand. Ja. Wij doen een week of 6. Dus we gaan gewoon door. Dat moet je zeker doen. En ik denk met uw instelling dat zeker... Dat lukt ook wel. Ja, dat je er positief doorheen een beetje gaat. Je moet zijn, je kent niet anders. Ja, ik ken het niet anders. Doorgaan. Nee, gewoon nog even genieten van de dingen wat op je pad komen. En door met dat we ook hier zijn. Het is een klein lichtpuntje, hoop ik, vurig. Dat je even leuks hebt. En ik denk dat het hart wat je voor alle verenigingen hebt gehad, dat nu alle verenigingen nu met hun hart die uit zijn. Het is ook te merken. Ja, fijn. Ik wil je dit bloemje geven. Dankjewel. Ik wil u en mevrouw jou veel sterkte wensen voor alles wat nog komen gaat. Ja, dank u. En bedankt voor uw openhartig gesprekje. Ja, gedaan. Okay. Dit was weer een aflevering van In het Zonneke. Wilt u ook iemand in het zonneke zetten? Mail dan naar inhetzonneke@tvvalkenburg.tv. En wellicht dat we een volgende keer bij diegene langs gaan.